Verzet tegen onrecht is er altijd. Maar soms gebeurt het op een heel verrassende manier. Op het einde van de 19e eeuw piekerde de Amerikaanse activiste Elizabeth Magie zich suf. Zij woonden op het platteland van Illinois en daar speelden grote landeigenaars naar hartelust landje piek en huisje piek. Dat kon niet, vond Elizabeth, maar hoe moest ze dat aan de wereld tonen? Zij bedacht een nieuw gezelschapsspel, de Landlord's Game, want een spel dat speelt iedereen. En dat spel had ook een boodschap, je moest het daar opnemen als kleine man tegen de grootgrondbezitters. Vandaag weet bijna niemand nog dat Elizabeth Magie haar gezelschapsspel als een aanklacht had ontworpen tegen de grootgrondbezitters. Want jaren later kocht een grote speelgoedfabrikant het patent op. En die veranderde het spel. Voortaan was het doel zoveel mogelijk land verwerven en je tegenspeler verpletteren en van de kaart vegen. En dat spel kennen we vandaag allemaal, onder zijn nieuwe naam Monopoly. Grootgrondbezitters, gebrek aan democratie en vooral het verzet daartegen brengen mij naar Zuid-Afrika. Zo praat ik met Stephanie Brito, die al lang werkt voor de beweging van landloze boeren in Brazilië, de MST. En ik ontmoet ook Theodora Pius. Zij is een van de jonge en krachtige leidsters van het nationale boerennetwerk in Tanzania. Theodora organiseert boeren in een sociale beweging die zich verenigt rond agro-ecologie als uitweg uit de voedselcrisis. If you go to any Tanzanian household, the first thing they will welcome you with is the food. And that is when you know, aha, I've been welcomed. And it depends. So if I'm just a normal visitor that goes to there every day, to some house every day, I'll be given some certain type of food. But if they receive, for example, a guest from a far village or a far city, you get something special. Theodora maakte me duidelijk dat voedsel niet alleen een kwestie van de nodige calorieën is, maar ook een sociaal gebeuren. Met voedsel verwelkom je je gasten. Het voedsel brengt mensen samen. Voedsel, zegt Theodora, staat gelijk aan vrijheid. Any Tanzanian going to the market to shop, for example, for rice, the first thing we're going to do is to smell the aroma. Like, okay, I want this one, I don't want this one. So you see that opportunity of me as a consumer making choices. All those choices, and choices means freedom. We have 4 or 5 types of millet. This one, it's for the local celebration, so for making local beers, local drinks, when we have local celebration in the village. This one, I put it during dry season. This is what I'll use for making flour, to make whatever that I can make with this. This one, whenever I have a neighbor who has 1, 2, 3 issues, this is what I'm... And it's a different type of millet. Millet, dat vertaal je als gierst. Een soort graan dus. Je kan daar pap mee maken, maar ook salades of deeg. En er zijn heel veel soorten gierst. Bij elke specifieke gelegenheid hoort dan ook een specifiek soort gierst. Maar winsthonger brengt die diversiteit in het gedrang. Food sovereignty for us means freedom to choose. Food sovereignty for us means celebrating our cultures through food. When we eat food, that freedom of having diversity at my fingertips at home. Like I have maize, I have finger millets, I have wheat, I have cassava, I have yams, I have almost everything, which you cannot find it in the what they coin as agribusiness, because it promotes monoculture. Bij monocultuur worden boeren en landbouwgronden ingezet om steeds hetzelfde gewas op dezelfde bodem te verbouwen. Dat is dus nadelig voor de bodem, want je put de vruchtbaarheid ervan uit.
En vaak legt men landen zo'n monocultuur op. Om zo sneller en meer te kunnen produceren en dus meer winst te maken. Maar ook om gewassen of voedsel te exporteren in ruil voor harde dollars. Voedsel verandert zo van een sociaal en cultureel product naar een middel om meer winst te maken. Stephanie Brito werkt bij de beweging van de landloze boeren, de MST in Brazilië. En dat is een enorm grote boerenorganisatie die zowel bezig is rond land als rond voedsel. Want ook in Brazilië leidt de landbouw onder het kapitalistisch systeem. It's an agricultural model that is not focused on feeding populations. It's focused on producing profit. And what that means for a lot of countries is that they are producing agricultural products for export, but not to feed their own population. So they're producing a whole host of crops that have nothing to do with fulfilling the dietary needs of their own people. And so their resources, their land, their water, their labor are being put to use to produce items for export. And meanwhile, they are not producing the food to sustain themselves. Wie zijn die bedrijven die zo'n grote invloed kunnen uitoefenen op de landbouwsector? Dat zijn grote bedrijven. Heel grote bedrijven zelfs. Monopolies. Ze zijn amper met z'n vieren en ze worden ABCD genoemd naar de eerste letter van hun bedrijfsnaam. ADM, Bunch, Cargill en Dreyfus. Die 4 bedrijven controleren de hele voedselketen van de graankorrel op het veld tot het winkelrek. Het zijn de alleenheersers van de voedselindustrie. Om de winstmarges op te krikken gaat een bedrijf als Cargill heel buigzaam om met wet en moraal. In een fabriek in de Verenigde Staten werd vorig jaar zelfs kinderarbeid ontdekt bij een dochteronderneming van Cargill. En de internationale milieuorganisatie Mighty Earth riep datzelfde Cargill uit tot het slechtste bedrijf ter wereld, omwille van grootschalige ontbossing in Brazilië, uitbuiting en gewetenloze handelspraktijken. We're talking also about the way in which the behavior of multinational corporations creates environmental catastrophes in many countries in the global south, and we term them as environmental crimes. So when a multinational comes and pollutes a river that is the water source for an entire community, when they come and damage the underground structures and produce tremors and earthquakes in communities around the world, when they do the kind of irresponsible farming techniques that then lead to flooding and to all those kinds of things, those are all equally as important as the change of the climate. We should talk about the many ways in which the livelihoods of people are being destroyed because of the relationship that capitalism has with the environment and the way that it treats the environment as only a place from which to extract things and with no relationship with the communities and the people that live there. Grote agrobedrijven die kijken naar land als een plek om grondstoffen uit te halen. Ze kijken niet naar de relatie tussen het land en de mensen die er wonen, laat staan naar de ecologische waarde van het land. Een bedrijf als Cargill heeft de wereld letterlijk in zones opgedeeld. Brazilië is voor soja, Oekraïne is voor graan, Ivoorkust voor cacao en ga zo maar door. Dat is de monocultuur waar Theodora over spreekt. Cargill bepaalt wat er wanneer en waar wordt geproduceerd en controleert vervolgens ook nog eens de prijzen. One of the ways that they've tried to control it is by controlling access to seeds. And so by being the only purveyors of seed for farmers. And so one thing that contributes to them being able to have this monopoly of seeds is for them to decrease the level of diversity that exists. And so because as long as farmers can produce their own seeds, they can have some level of autonomy and independence from these large multinationals. And so, for example, in a country like Mexico, which is where I'm from, we have a tremendous diversity of corn. Mexico is a country that the major food on which our diet depends on is corn. And for thousands and thousands of years, we've had a tremendous diversity of corn, which multinationals like Monsanto have tried to attack. Zadenbanken bewaren 560.000 soorten graan. Vandaag zijn er nog slechts enkele zaden die de wereldhandel domineren. Duizenden jaren lang is een rijke voedselcultuur opgebouwd, maar vandaag wordt die helemaal uitgevlakt. Daardoor gaat de voedselvrijheid, waarover Theodora het heeft, verloren.
De agrobedrijven duwen ook de voedselprijzen de hoogte in. En dat kunnen ze doen omdat ze een monopoliepositie hebben. Ze controleren de markt en bezitten enorme landerijen. In Latijns-Amerika bijvoorbeeld is de helft van alle landbouwgrond in handen van 1% van de bevolking. Voedselgiganten buiten kleine boeren, pachters en landarbeiders uit en putten ook het land zelf uit. Het verzet van de MST, de Movimento dos Trabalhadores Rurais Sem Terra, tegen dit verwoestende landbouwsysteem is indrukwekkend. De MST strijdt voor radicale landhervorming, maar ook voor ecologische landbouw. Temos reflorestado bastante, onde encontramos muita área devastada pelo monocultivo do eucalipto. O agronegócio está desmatando, nós estamos na mão contrária também. Brazil is a very large country, and it's one of the countries in Latin America that has the largest concentration of land. So you have very few people controlling vast tracts of land. And so many of the problems of inequality and injustice in Brazil trace back to the question of land. Because this kind of land concentration makes it so that people don't have access to the ability to produce their own food, and they don't have the ability to survive basically on the land. The MST was born out of that contradiction between having so much land concentrated in so few hands, which leads to an incredible amount of poverty, of hunger. The MST was born as a movement to try to give peasants access to the land that exists in the country. So to put that land to the use of satisfying the needs of Brazilians, the need for food, the need for a quality of life on the countryside. De boeren die het voedsel verbouwen, lijden zelf honger. De gewassen die ze telen, maken het land kapot, verzieken de omgeving en worden dan geëxporteerd naar het buitenland. Dat kan niet zo blijven duren. Wat er nodig is een landhervorming. Er moet een herverdeling komen van het land. En die hervorming zal volgens Stephanie ook zorgen dat het voedsel duurzaam geproduceerd wordt. Goed voor milieu en goed voor de mensen. There's a belief that you can't achieve food sustainability or democracy if you don't have access to land. And so the land question is fundamental. Who owns the land? The property of land is fundamental to also evolving towards a country that has a more democratic system. Landhervorming en meer democratie. Dat is wat de Brazilianen willen. En dat is een strijd van lange adem. In 2003 werd de Braziliaanse vakbondsman en metaalarbeider Lula da Silva de president van Brazilië. En de hoop bij het volk was groot. The biggest realization, which is a huge accomplishment and cannot be undermined, is that he eliminated hunger in Brazil, which is no small thing because Brazil is a tremendously large country. Om de armoede in de steden en op het platteland te bestrijden, lanceerde president Lula overal ambitieuze sociale programma's. En één van zijn voornemens was dat de bodemrijkdommen uit Brazilië de bevolking in Brazilië zelf zouden dienen. En dus niet langer zouden wegvloeien in de kassas van grote buitenlandse bedrijven. The PT is a party that is committed to a progressive agenda. And that progressive agenda also includes as a priority the national sovereignty of Brazil and its ability to pursue its own development path to fulfill the needs of its own people. And that is completely inconvenient to the interests, first of all, of the Brazilian bourgeoisie to a certain extent, but also to US imperialism. And Brazil is a tremendously important country in Latin America because it is the largest country, it is the largest economy, and the further Brazil moves to the left, it has a tremendous ability to influence the rest of the countries in the region, which is very threatening. And so for, I think, the Brazilian bourgeoisie, the PT government was tolerable as long as it was producing or allowing for a certain level of economic growth that was able to enrich it. But they were never going to fully trust a PT government. In 2019 kwam de extreemrechtse president Bolsonaro aan de macht. Onder zijn beleid werden de rechten van de inheemse volkeren ingeperkt, moest een groot deel van het Amazonewoud sneuvelen en werden kleine boeren onder druk gezet om te wijken voor de grote landbouwfirma's. Het Braziliaanse establishment had die machtsgreep van Bolsonaro goed voorbereid.
Want het jaar voordien was Lula de gevangenis ingejaagd. Zogezegd omwille van een corruptieschandaal. En daar bleek achteraf niets van waar te zijn. Dit jaar verklaarde het Braziliaans Hooggerechtshof alle beschuldigingen nietig. Maar toen, in 2018, was het kwaad geschied. De belangrijkste concurrent van Bolsonaro was achter de tralies gezet. I think that the ruling class in Brazil, allied with imperialism, was able to effect a very successful campaign to smear the PT and to malign the people of the country against it in order to weaken the left entirely. Omdat Lula aan de kant stond van de kleine boeren, kreeg hij de volle steun van de MST. Die lieten zich niet doen. De boerenbeweging sloeg een kamp op voor de gevangenis. En elke morgen riepen ze Bom dia, Lula. Goedemorgen, Lula. Eu, por mim, eu vou ficar a noite toda na vigília e vamos ficar aí para dar apoio, né, pro nosso presidente. Ele foi o melhor presidente que o Brasil já teve. Mede dankzij de steun en de inzet van de MST en vele andere volksbewegingen werd Lula in 2022 opnieuw president. En dat is niet alleen voor Brazilië van belang. The fact that Brazil has a progressive president that is committed to the development of the global South, committed to ideas of national sovereignty for peoples of the South, and to regional integration projects is tremendously important for the changing geopolitical context around the world. De geopolitieke context in de wereld verandert, zegt Stephanie. En ze heeft gelijk, want je ziet het overal. Ook op die topconferenties van de G7 bijvoorbeeld. De G7, dat zijn de rijkste 7 landen ter wereld die zich gedragen als een soort zelfverklaarde wereldregering. In mei 2023 kwam die G7 samen in Hiroshima, in Japan. En voor het allereerst kreeg ook een leider van een grote opkomende economie een uitnodiging in de bus. Inderdaad, Lula da Silva, president van Brazilië. Het zelfvertrouwen waarmee Lula naar die conferentie ging, zegt veel over een wereld in volle verandering. President Lula vertelde rustig dat Brazilië een volwaardige speler is en dat zijn land niet aan de leiband gaat van eender welke grootmacht. Zo'n houding zie je steeds meer, hoor je steeds meer, voel je steeds meer. Landen in het zuiden zijn op zoek naar een alternatief op de heerschappij van de Verenigde Staten. Ze willen hun toekomst zelf bepalen. Ze willen voedsel kunnen telen voor de eigen bevolking. Ze willen bodemrijkdommen zelf kunnen ontginnen, maar ook verwerven. Ze willen Zuid-Zuid-relaties kunnen aangaan. Want, zegt Stephanie, dit systeem werkt niet langer. Capitalism is in a crisis, as we all know, and it is no longer able to produce the kind of growth and profit that it was in a different time. And we believe that capitalism is in a structural and terminal crisis. That doesn't mean that capitalism is going to get to some point where it's going to naturally cease to exist. No. That's not what we're saying. What we're saying is that it is in a situation where conditions are getting worse and worse and worse every day, and there's no solution in sight to solve the kind of internal problems of the capitalist system. Now, what that creates for the Global South is that countries of the Global South are increasingly hampered by the kind of structure that capitalism has created. And so governments like the government of South Africa are not able to fulfill the material needs of their people under this current structure. So you see, like right now, we're in Johannesburg. Johannesburg is going through a tremendous water crisis where people are going for days and days without having any access to water in their homes. They're having a tremendous problem of energy shortages. Steeds meer landen in het zuiden willen een nieuwe koers varen. Een eigen koers waarin ze zelf hun economie kunnen opbouwen. Soeverein zijn, vrij zijn, ongebonden. Dat is niet eenvoudig, want de wereldverhoudingen zijn scheef. En je kan dan wel soeverein zijn, maar als je economisch afhankelijk blijft van de scheve wereldverhoudingen, dan geraak je niet ver. Progressieve regeringen hebben nood aan druk van onderuit om hen te steunen, maar ook om hen bij de les te houden. En dat is zeker ook in Brazilië belangrijk, zegt Stephanie. I think that we should be very happy and elated about the victory of the PT in the recent elections, but we should be cautiously optimistic because all of these progressive governments, they have to sit
on top of a very strong structure of organized people that are ready to mobilize and to push and maintain the agenda of the government in the left. And that's one. And two, that are able to defend those governments from all kinds of imperialist plots and bourgeois plots to take them out. Every progressive government we've had in Latin America has had to defend itself from being taken out based on interventions of US imperialism. So we're happy, but we have to always be on guard that our governments need to be defended. They have to be defended and they have to be always be pushed further to the left. They're not going to perform any miracles if people are not organized. Die volksbewegingen van onderuit, die blijven zelfstandige bewegingen, autonome bewegingen. Of dat nu gaat om metaalarbeiders hier in Zuid-Afrika of om de beweging van landloze boeren in Brazilië. Ze hebben hun eigen mobilisatiekracht en ook hun eigen maatschappijvisie. Ze trachten hun regering naar links te duwen en ze willen verhinderen dat buitenlandse krachten opnieuw de hand leggen op binnenlandse rijkdommen. That's the kind of contradiction and tension that all progressive movements in Latin America find ourselves in, that we have to, on the one hand, push our progressive government to the left. We can't just basically approve and support every single policy that they take on for the purpose of maintaining the unity and the alliance. We have to push them to the left because there's a variety of things that they will not do if they are not pushed, but we also have to defend them. Because if we don't defend them, they will suffer the attacks from the right that we've seen happen in all our countries in the region. Ik hoorde van Grace Blakely in het Verenigd Koninkrijk en van Sevim Dakdelen in Berlijn hoe steeds meer mensen niet elke dag een gezonde maaltijd op tafel kunnen krijgen. Het zijn diezelfde monopolies die de gronden in het zuiden uitbuiten, die in het noorden zorgen voor hoge voedselprijzen. Hier in Zuid-Afrika ben ik te gast op een internationale conferentie. Dilemmas of Humanity. Hier krijgt het zuiden een gezicht. Net zoals de stakende verpleegsters in Londen de muiterij in het noorden een gezicht hebben gegeven. En die bewegingen in Noord en Zuid zijn met elkaar verbonden. Menselijk, politiek en economisch. Die verbinding valt me meer dan ooit op en ze is belangrijk. If we are able to link what is happening here in the IPA, what is happening in Brazil, what is happening in South Africa, what is happening in India, with what is happening in the summer of discontent, with what is happening in Europe and in the United States. If we can link together, we are very strong, comrades. The working class is an international class. We are an international movement. We will win only when we stay internationally, comrades. Thank you very much. From our view, that is not a situation, that is given. All of that crisis, it's not going to magically breed some kind of more humane, democratic, and egalitarian society. You have to have people organized to take those contradictions that they're dealing with and transform them into a progressive agenda. And we believe that for countries to do that, they will not be able to do them just in their own countries. It's going to require solidarity between countries because as soon as one country develops a progressive government, they become isolated. And so as long as we're not developing many progressive governments at the same time that are able to play solidarity with each other, we're not going to be able to advance. You're fine. Oh, good. How are you? Fine. Oh, from which country? Belgium, Workers' Party of Belgium. Workers' Party of Belgium. Ja. De conferentie in Johannesburg is boeiend. En het is een voorrecht om hier te mogen zijn en de wereld van de andere kant te kunnen beluisteren en bekijken. Dat brengt ook een verantwoordelijkheid met zich mee. We hebben niet de luxe om de sociale bewegingen in het noorden op te zetten tegen het zuiden of andersom. Nee. Wij hebben de verantwoordelijkheid om die twee bewegingen met elkaar te verbinden. Want het gaat om dezelfde strijd in Noord en Zuid. Because at the end of the day, we live in the exact same planet and our future is interlinked. Our future is the working class. The bourgeoisie may build bunkers, they may go to Mars, but we're staying here, all of us. Whether you're a worker in Belgium or you're a worker in Johannesburg or you're a worker in Argentina, we are going to have to build a different world together. I'll be happy to meet you and understand what is happening in Belgium.
maybe we can learn one or two things from you. You can also learn one or two things from us. Yeah, because we must interact from time to time. Maybe we must visit Belgium as well. See what is happening on the ground. Een van de centrale sprekers hier op de conferentie is Vijay Prashad, de Indische historicus. En ik ken hem al langer, maar ik ben opnieuw erg onder de indruk. Waarom Muiterij in Noord en Zuid zo sterk met elkaar verbonden zijn, daar heb ik het met Vijay over in de volgende en de laatste aflevering.